van de hoogste klasse. Jasje, dasje, soos en lekker veel brand. Hey, zijn we echt niet meer hol, maar straks zijn wij het kool. Je ziet ervoor, jij bent een half mooi haar. Mooi man. Je hebt de Bijbel in je tas en getuigt met je das, met je das, Met je das, met je das, met je das. Je bent dan beunen voor de Heer en je bidt telkens weer, telkens weer, Telkens weer, telkens weer, telkens weer. Je doet mee aan goed gebed, want dat vindt hij super vet, super vet, Super vet, super vet, super vet. Je bent aan prezen als een beest, want dat blijft onze lees, onze lees, Onze leef, onze lees. onze leef. Hoe is het jou? Ben je al gewend? Lekker, lolschansen of gewoon decadent? En zie je hetzelfde? Of dat je anders bent? Ben je getent of een echte vent? Voor alle gasten en leden, de boven en beneden, ja de persen en de benen leven niet in het heden. De beslissing is onkeerbaar, zelfs ook zonder de reden. Gedenk het AUB in jullie gebed. Je hebt de Bijbel in je tas en getuigt met je das, met je das, Met je das, met je das. met je das. Je bent aan beunen voor de Heer en je bidt telkens weer, telkens weer, Telkens weer, telkens weer, telkens weer. Je doet mee aan goed gebed, want dat vindt hij super vet, super vet, Super vet, super vet, super vet. Je bent al deze als een beest, want het blijft onze lees, onze lees, Onze leef, onze lees. onze leef. Zet, hoe is het eigenlijk? Steeds brak? Ja man, echt. Mooi feest is het. Serieus? Allemaal knippen stoot in de feest. Serieus? En De grootste is ook de stand van mensen eigenlijk. bier man. Maar die bier gaat door joh. Die gaat echt online door, ja. Zullen we nog een keertje doen dan? Ja? Wij gaan iedereen meedoen. Ja, prima. Luister naar hem. Je hebt de Bijbel in je tas en getuig met je das. Met je das. Met je das. Je bent aan het beunen voor de Heer en je bidt telkens weer. Telkens weer. Telkens weer. Je doet mee aan goed gebed, want dat vind je super vet, super vet, super vet, super vet. Je bent aan prezen als een beest, want dat blijft onze lees, onze lees, onze lees. Onze